De appeltaartdoens. Ik had zin om een lekkere taart te bakken. Een appeltaart. Eerst de boer maar eens even klaarzetten. Cornelia zet een grutte kom op het oorjocht. En een pak mol. Ze schielt appels en snijdt ze in lietse stikjes. Wat is het stil in de keuken. Oh, wacht eens. Daar zet ik de radio even aan. Er is verst wel fleurige muziek voor. Cornelia zet de radio aan. En dan helpt ze de aaien en de boter uit de koelkast. En de molken. Zo, nu met alles troggelkoor in deze grote kom. Oh, wat een lekkere muziek is dit. Cornelia ziet bij het oorjocht de doensje. Zo mooi vindt ze het. Wacht je, ik zet op het loeder. Tonke en Romke watchen in de kamer. Ze jaren de muziek uit de keuken. Wat dacht Cornelia toch? Ik jer hele loede muziek. Oh, mijn heren doet er zeer van. Ja, ik jer het ook. Zo even zien. Nieuwsgierig rennen Tonke en Romke de keuken in. En wat zullen ze daar? Hé, Cornelia. Ze doen het voor het oorjocht op een muziek. Ze liet de keukenmachine in het daai draaien. Cornelia, wat doe je toch? Wat een best de rommedomke. Ze versteert die net. De radio stiert salut. Cornelia, wat doe je toch? Waarom was de muziek zo geloed oorsteen? Wat? Oh, neem de Romke en Tonke. Ja! Oh, wacht je, dan zet ik de muziek wat zachter. Cornelia, wat doe je toch? Ik? Oh, ik maak je lekkere appeltaart. Maar is het een taart, Cornelia? Ja, Lekker! ja, ik heb het daar al klaar voor de taart. En met de muziek erbij wordt het een fleurige boer. Ik ha zin om douchen, Joet. Jimmik, Ja! je gaat hem elk een pol hebben. Wat maak je er een feest van? Ik zet de muziek weer wat loeder en kom douchen maar achter mij hoor. Ze doen ze tro de keuken hinnen. Cornelia voorop en Tonke en Romke erachterom. Ze zwaaien met de pollappels op een maat van de muziek. Cornelia draait in de roente. Dat kennen Tonke en Romke ook wel. Hoera! Wij doen de appeltaartdoes! Joepie! De appeltaartdoes! Wij kunnen zelfs nog volle meer muziek maken als de radio. Je Tonke, je gaat een plankje in een daai rollen. Klap de roller maar op het planken, dan krijg je muziek. Ja! Ja, dat is leuk! Maar wat met Romke nou? Romke Je Romke. krijgt 2 deksels van pan. Oh ja! Oh, Hij mij die chin elkaar onderslaan. Cornelia trommelt op de pankoekspannen met een grote leppel. Sa doen ze weer door de keuken hinnen. Mij de muziek on. Wij binnen het Appeltaartorkest. Speel je jongens. Het douche. Oh, wacht je. Ik haal nog wat van je. Het zit in het laad. Ze helpt een witte koksmoetse tevoorschijn. En zet die Romke op zijn kop. De moetse zakken hem oer de egen. Cornelia, ik zie het! Helly die moet ze van mijn kop! Tonke, was stoom op, hè? Oh ja hoor! Dan ben ik een echte kok! Nou, kom maar. Dan zet ik de moeds op 10 hollen. Sa. Nou, doe ze jemmer lekker verder. Ik moet er daar nog in de taartvorm van. En de stukjes appel de kreeg oplezen. Want dan kan de taart pas in de oven, joh. Romke kletst krek de deksels in elkaar om. Klets! Boem! Ik ben een echte muzikant! En jongens, hoe goed ik mij de taairollen zwaaien kan?
Cornelia pakte koem met daai en zilde daai in de taartvorm dwaan. Tomke, pas op. Net zo dicht bij het oor gaat zwaaien. Net zo dichtbij. Te let. Tomke kletst mij de rollertje in de koem en de taartvorm aan. Oh, nee. Het daai spat alle kanten uit. Op het oorjocht, maar ik op Romke. Op zijn snuit, op zijn eeren, op zijn buik, op zijn pootjes. Nou, Wat shot dat hoensje eruit? oh jekkes. Wat ben ik vies. Oh, mijn skondere taat. Oh, hoe mat dit nou? We kunnen Romke wel in de oven zetten, Cornelia. Dan krijgen we Romke-taart. Dat mat maar net. Nee, ik moet Romke eerst skin. En dan maak ik wat nijen daai. En deze keer doen wij er geen appeltaartdoens meer bij. Nee. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleidings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie. Ga ook gauw naar het Chiltje YouTube-kanaal voor leuke filmpjes.